Ik ben Thomas van der Weert, verantwoordelijk voor video on demand binnen Pathé Nederland. Nou, Pathé is natuurlijk als bioscoopbedrijf al een tijdje bekend in Nederland. Zo'n 12 jaar actief. Twee jaar geleden hebben we gezegd van door de toenemende behoefte in digitale consumptie en wat ons betreft te weinig en niet kwalitatief genoeg legaal aanbod. Hebben gezegd, nou oké, we hebben een goede positie om een sterk merk, een sterk bereik al momenteel, 14 miljoen bioscoopbezoekers, om video on demand geloofwaardig neer te zetten. En wat wij doen is, we zijn voor iedereen beschikbaar. Met iedereen bedoelen we ongeacht waar jij je internetverbinding hebt en ongeacht welk device je gebruikt. Dus wij distribueren op bijvoorbeeld op Samsung, op Philips, Xbox, iPad. En dat is groeiende. Eigenlijk overal waar je film zou willen consumeren, daar willen wij zijn. Maar wat we al heel snel geleerd hebben, is dat de consument verwacht dat je op plek A kan kopen. Vervolgens een paar uur niks doet en misschien pas de volgende ochtend gaat kijken. En dan op apparaat A begint en op apparaat B verder gaat. En dat een scherm, dat al die schermen die in het huishouden liggen, dat de consument verwacht dat je daar gewoon met gemak je content kan consumeren. En dat het dus niet meer beperkt kan zijn tot één apparaatje, wat ons betreft. Jij zegt van de mensen verwachten dat alle content beschikbaar is. Zo zat ik er ook in, maar eigenlijk afgelopen jaar heb ik gezien van ja, men wil gewoon, misschien in ons geval, Pathé is toch een autoriteit op het gebied van film. Als wij laten zien van oké, dit is het aanbod, dan gaat men daar kiezen. En totdat er hele grote titels zijn die er ontbreken, zoals James Bond, dan valt het op. Maar wij hebben eigenlijk nooit de feedback gehad van wat is het aanbod beperkt of ik mis content. Dat is nooit echt een issue geweest. Nee. Ik denk als de dienst echt eenvoudig te gebruiken is, dat prijs geen, tot zekere hoogte natuurlijk, dat prijs geen issue is. Maar op het moment dat er allerlei drempels zijn om te kunnen betalen, en ik denk dat in de industrie ook wel echt iets is waar nog een hoop terrein te winnen is, dan zit de prijs in de weg. Want je moet kunnen betalen om het te kunnen zien. Maar als betalen eenvoudig is, dat eenvoud en kwaliteit mag een prijs hebben. Als wij naar onze gebruiksdatabase kijken, dan zie je dat. Toevallig hebben we gisteren nog een analyse gedaan. Dat ook steeds meer jongere mensen vanaf 20 jaar video betaald bij ons consumeren. Dus ik denk dat die bereidheid om te betalen er gewoon is. Maar het moet wel makkelijk zijn. De mensen die veel tijd hebben, weinig geld, ja, daar is geen bereidheid om te betalen. Daar zijn voldoende wegen te vinden om niet te hoeven betalen om content te consumeren. Maar op het moment dat je wat minder tijd hebt en wat meer te besteden hebt en gemak wil, dan betaal je gewoon. En dat zien wij. Om een account bij ons aan te maken moet je wel wat stappen doorlopen. Dat zijn er nu meer dan 200.000. Niet al die mensen actief natuurlijk, een groot deel daarvan wel. En binnen de mensen die actief zijn worden er tussen de enkele films per jaar. En er zitten ook mensen tussen die meer dan 100 films per jaar bij ons kijken. Wij denken, dat is ook de hele reden natuurlijk dat we in Video On Demand ook zijn gestapt, is dat de consument het de filmen, als we het dan over film hebben, de filmbehoeften bevredigt op de manier die op dat moment het meest past. En als het een avondje uit is en een sociaal iets en een beleving is en even van huis weg, dan is de bioscoop fantastisch en het werkt heel erg goed. Maar als je op zondagochtend op bed ligt en nog bij ligt te komen van een lange nacht en nog een beetje een kater hebt, dan is online een fantastisch medium. En wij geloven er heel erg in dat wij als merk Pathé een filmbestemming zijn. Of dat nou on-demand is op een gameconsole of op een tablet, dat is aan de consument om te kiezen.